wat ziet dit er allemaal lekker uit, hè, Pier? Moffel, Mof. Doe dan niet zoveel, dat is niet netjes. Jawel, nee, tuurlijk wel. Wil je hier ook nog wat van, Moffel? Alsjeblieft. Dankjewel. Dank je. Moffel, wil je nog wat hiervan? Dat heb je nog niet geproefd en het is heel lekker. Nee, ik hoef niks meer. Nee, dank je. Ik heb toch zo'n buikpijn, Pier. Ja, Moffel, je hebt ook veel te veel gegeten. Het is je eigen schuld hoor, ik zei het nog. Ja, maar het was allemaal zo lekker. En je wordt toch niet weer boos, hè, Pier? Nee joh, Mof, tuurlijk niet. Maar Mof, je hebt zoveel gegeten. Misschien moet jij nog maar gewoon een dagje ramadannen. Dat is vast wel goed voor je.